Nou, willen waar strand ook licht of water, uh, goed weer ervoor, hè? Zeker, fantastisch weer. Inderdaad, ook ver van de kust, Giethoorn, maar wel water en lekker bootjes. En dat past natuurlijk ook echt bij dit hele zonnige weer wat we vandaag hadden. En wat we de komende dagen ook nog hebben. Maar er gaat langzamerhand wel wat veranderen. Op dit moment is de situatie als volgt: met een hoge drukgebied met zijn kern boven Denemarken. Heeft een verbinding met het Azorenhoog. Maar dat hoog dat neemt langzamerhand wel wat in betekenis af. En dat gaat de komende uren heel langzaam wat meer richting Rusland schuiven. Nou, bij ons levert dat morgen nog steeds een hele zonnige dag op. Met een wind die uit het oosten tot zuidoosten waait. En hele droge en warme lucht met zich meevoert. En dat gaan we merken. Eigenlijk ook vannacht al, want dan daalt de temperatuur niet veel verder dan misschien een graad of 4 in het oosten van het land. 19 graden daar aan zee. Onbewolkte hemel met dus een zwak tot matige oostenwind, waar we morgen ook mee te maken hebben. In de middag gaat die wind aan de stranden, waarschijnlijk ook wel wat meer parallel aan de stranden waaien. En dat betekent dat de temperatuur op die stranden ietsjes lager gaat uitpakken. Het wordt zo'n 16 tot 20 graden op de wadden, 20 tot 4, 25 daar in het zuiden van ons land. En het is dus. Zon overgoten weer. Ook tweede paasdag. Maandag wordt zo'n zonovergoten dag, dan pakt de temperatuur zelfs nog ietsjes hoger uit. 23 is het gemiddelde, maar vooral in het zuiden van het land kan het zomaar weer 26 graden worden, net als vandaag. Vanaf dinsdag komt er dan langzamerhand wat meer bewolking. De wind waait dan nog uit het oosten, draait later in de week naar het zuiden, brengt dan nog steeds wel zachte lucht met zich mee. Dus ook woensdag en donderdag is het qua temperatuur nog zeer aangenaam, maar die bewolking daar gaat later ook wel wat neerslag uitvallen. En vanaf donderdag komt echt wel die overgang. Naar een wat koeler weerbeeld. Maar nu is het natuurlijk Pasen, en die dagen verlopen zonnig en heel erg warm.